Goedendag, wat een voorrecht om hier zo bij jullie te zijn. En ik heb begrepen dat er heel veel jongeren zouden zijn in de tweede dienst. Dus fijn dat jij er ook bent. Ja. In onze contacten probeer ik meestal tenminste aan te sluiten bij datgene waar de gemeente mee bezig is. En ik vind het fantastisch de wijze waarop God bezig is om ook hier in Den Haag een krachtig getuigenis door middel van jullie neer te zetten. En ik zeg, jullie is niet alleen maar bij het collectief, maar de impact die jullie als individu en ook jullie als jongeren, als tieners, kunnen hebben op de maatschappij. Ik had het voorrecht dat ik, toen ik een jaar of 18 was, 17,5, kwam ik tot bekering, echt radicaal tot bekering. En ik ben enorm blij dat ik echt achteraf kan zeggen, zonder dat ik een held was, dat ik zoveel scholieren, de middelbare school waar ik toen zat, tot geloof heb zien komen. En ik heb in de zwemsport gezeten, in de topsport. En ik heb daar zo heel veel zwemmers tot geloof zien komen. En ook binnen de familie heb ik heel veel neven en nichten van me tot geloof zien komen. En waarom ik dat zeg, niet om te zeggen look at me, maar meer om aan te geven, jongens, jullie zijn echt een sleutel in Gods hand, overal waar jullie komen, hè. Dus ik vind het zo fantastisch, ook voor het kamp dat jullie zullen hebben in juli, dat je je laat inspireren, omdat jij, waar je komt, echt het verschil kan maken. En dat geldt niet alleen maar voor de jongeren. Als ik denk aan de gemeente in Drachten, toen we de gemeente zagen groeien, zei ik tegen God, ik zou zo graag willen dat de gemeente impact heeft op de maatschappij. En ik overdrijf het niet. Een hele grote scholengemeenschap waar het echt bizar was hoe onbijbels men daar zo leefde. Gewoon door de bekering van tieners op die school, maar ook een aantal docenten die tot geloof zijn gekomen, heeft die school echt een radicale ommekeer meegemaakt. Maar ook in het bedrijfsleven zagen we hoe er ondernemers tot geloof kwamen door ondernemers. We zagen hoe sporters tot geloof kwamen door sporters. We zagen hoe in het ziekenhuis directeuren of artsen tot geloof kwamen door artsen die Jezus leren kennen. Dus waar God jou of mij ook plaatst, hij wil jou gebruiken en kan jou gebruiken om het verschil te maken. En ik weet niet hoe je het ervaart, ik vind dat echt ongelooflijk rijk en bijzonder. Dat jij echt op deze manier gebruikt kan worden. Dat is ook de reden waarom ik gekozen heb voor een thema van vanmorgen. En ik heb het genoemd dat wij Jezus leren kennen zoals hij werkelijk is. En waarom juist dit thema? Ik merk namelijk dat ik het voorrecht heb echt om, ik durf te zeggen, duizenden mensen ken. En ook de mensen in Drachten. Op de een of andere manier heb ik het voorrecht van God ontvangen om als ik een gezicht zie of een naam hoor, dat het heel makkelijk op mijn computer wordt opgeslagen. Dus bijna al die 4500 mensen ken ik bij naam. En sommigen weet ik ook nog wat ze doen in het dagelijks leven. En ondanks dat alles vraag ik mij van tijd tot tijd af, ja, maar hoe goed ken ik die mensen nou werkelijk? Ik heb best een aardige groep van vrienden, zowel onder voorgangers, maar ook daarnaast andere mensen met wie ik heel close ben. En toch stel ik me eerlijk de vraag, hoe goed ken ik ze nou werkelijk? Hoe goed ken jij je vrienden? En zeker als er momenten aanbreken waarop het erop aankomt, bijvoorbeeld dat je echt in de problemen zit of dat je door moeilijke tijden gaat, dan pas ontdek je hoe goed jij je vrienden kent en hoe goed jouw vrienden jou kennen. Maar je kan nog een stap verder gaan. Ik ben getrouwd en ik heb kinderen. En ik stel mezelf wel eens de vraag, ja, maar hoe goed kennen mijn kinderen en mijn vrouw me nu werkelijk? Ook omdat ik om me heen heb meegemaakt vaak dat mensen zo goed bij elkaar betrokken worden. En dat ze zo intens verbonden waren. En daarom zeiden, we gaan trouwen. En toch bleek na korte of langere tijd dat ze uit elkaar gingen. En dan stel je de vraag, ja, maar hoe goed heb je hem gekend? Of een stel dat ging trouwen en zei, ja, we zijn beide wel gescheiden. Maar in onze vorige relatie, het ging veel te snel. Maar wij nu,
Een woord spreken we of het klikt meteen bij ons. En gevoelsmatig zijn we zo met elkaar verbonden. En toch, na 2 jaar, gingen ze ook uit elkaar. Dus de vraag is, hoe goed ken je jij je vrouw? Hoe goed kennen jouw kinderen jou? En zelfs de vraag nog, ja, maar hoe goed ken ik mezelf? Soms dan ben ik nog steeds verrast dat ik hele mooie dingen bij mezelf ontdekt. Dat zou je niet zo vlug zeggen van jezelf. En toch is het geval. En dan denk ik, oké, lukt dat mij ook. Maar tegelijkertijd, als ik eerlijk ben, dan schrik ik soms van mezelf. En denk ik, verschrikkelijk. Dat had ik niet van mezelf gedacht. Dus dat ik soms best teleurgesteld ben in Orlando Bottomblij. In gedachten die bij me opkomen. Gevoelens die me bezighouden. En ik wil het helemaal niet. En toch. Nou, en dan de vraag. Jij en ik, we zeggen dat we Jezus kennen. Tenminste, als je hier zo zit en jij beleidt dat je een gelovige, een christen bent, een volgeling van Jezus. Maar hoe goed ken je Jezus werkelijk? Niet alleen maar wanneer er zegeningen zijn, maar ook wanneer er zoveel over je heen gaat, dat je het idee hebt, waar is God toch? Tegenslagen, moeite. Hoe goed ken je hem? Dat je zegt, waar ik ook doorheen ga, mijn Jezus, ik hou van u. De verbondenheid die ik met u heb. Wat ik zal doen is dat ik daarom dit thema zal proberen te behandelen aan de hand van een gebed van de apostel Paulus. In de brief aan een gemeente in Efeze, een plek in het huidige Turkije, schrijft hij de gelovigen. En vanaf hoofdstuk 1, vers 15, dan bidt hij een gebed voor ze. Een redelijk lang gebed van vers 15 tot en met vers 23. Wat ik zal doen is dat ik proberen zal stil te staan bij het gebed dat hij begint. Met name in vers 18 en vers 19. Omdat het iets heel moois naar voren laat komen. Maar ik probeer altijd te kijken hoe een bepaald bijbelgedeelte in zijn context, dat wil zeggen in zijn verband, geplaatst wordt door Paulus. Ook als hij gaat bidden. En dan kom ik tot de volgende conclusie. Wat Paulus doet, is dat hij begint bijvoorbeeld bij het gebed in hoofdstuk 1, vers 3. En dan zegt hij, gezegend zij de God van onze Heer Jezus Christus, die ons in de hemelse sferen in Christus met talrijke geestelijke zegeningen heeft gezegend. Ik zeg altijd, het moment waarop je Gods gezin binnenkomt, dan wordt de hemel leeggegoten over je. En ik probeer voor mezelf altijd dingen pakkend te maken, om het voor mezelf ook te begrijpen en een ander daarmee te helpen. Misschien dat ik het kan aangeven met het voorbeeld van Chandra. Chandra is een jonge dame op dit moment bij ons in Drachten in de gemeente. En Chandra, die is toen ze net een paar weken oud was, is ze waarschijnlijk of door haar moeder of door haar vader bij een vuilnisbelt neergelegd in India. Daar is ze geboren. En iemand die voorbij kwam, die vond dat hoopje kind en heeft het gebracht naar een kindertehuis waar er heel veel weeskinderen zijn en verzorgd worden. En een echtpaar uit onze gemeente kwam op bezoek bij vrienden in India en gingen daar langs. En die zagen het gebeuren daar zo. En ze hadden iets met dat beetje kind daar zo, Chandra. Ze hebben uiteindelijk Chandra mogen meenemen na allerlei procedures en hebben Chandra geadopteerd. Chandra draagt vanaf dat moment hun naam. Chandra maakt nu definitief deel uit van dit gezin. Chandra is mede-erfgenaam geworden van alles dat dit gezin uiteindelijk bezit. Snap je? Zo was jouw en mijn situatie, zegt de Bijbel. We waren hopeloos verloren. We zaten midden in een duistere wereld. En God redt ons door Jezus en plaatst ons vanuit de duisternis in zijn koninkrijk. En dan zegt hij tegen jou en tegen mij, jij bent mijn zoon, jij bent mijn dochter. Dat is wat Paulus wil zeggen. Dus als hij spreekt over talrijke zegeningen, dan gaat hij vervolgens vanaf vers 4 van hoofdstuk 1, dan gaat hij een aantal van die zegeningen noemen, zodat we nog meer onder de indruk daar komen. Maar uiteindelijk komt hij tot ons punt, waar ik jullie mee naartoe wil nemen, is dat hij zegt, maar let op jongens, let op.
bij alle zegeningen die God je schenkt. God schenkt gezondheid, God schenkt je een goede baan, God schenkt je vriend, een vriendin, God schenkt je financiën, je hebt een woning, je hebt een auto, je hebt een fiets, noem maar. Er zijn zoveel zegeningen naast die geestelijke zegeningen die we ontvangen. Maar dan zegt God, maar daar gaat het niet in de eerste plaats om. Het moet jou en in mij in de eerste plaats gaan om wie ik ben. Wie ik ben als gever. En daar gaat hij voor bidden. En dan verwoordt hij het op deze manier. Ik heb gekozen voor een vertaling uit het boek, omdat het heel mooi het verwoordt. Misschien dat jullie het voor me willen projecteren. Opdat u helder en duidelijk zult zien wie Christus is en hem door en door zult leren kennen. Wat fantastisch, hè? Dus dat God zegt, jongens, het moet je niet gaan om het goede dat je iedere dag van me ontvangt. Want dat is alleen maar toegift. Het moet je gaan om mij. Net zoals laatst een stel bij me zat. En dan zei tegen hem, zei, het gaat je om mijn uiterlijk. Het gaat je om mijn borsten. Het gaat je om mijn lichaam. Het gaat je om mijn seks. Maar het gaat jou niet om wie ik ben. Hou niet alleen van mijn lichaam. Maar hou van wie ik ben. En dat kwam zo aan. Snap je? De zegeningen, jongens, soms kunnen die zegeningen wegvallen. Maar dan is de vraag, blijft Jezus over? Ondanks. Snap je? Zoals de profeet Jeremia het op een geweldige manier verwoordt. Hij zegt, al zou de vijgenboom niet bloeien. Als zou er geen runderen in de celstaal zijn. Al zou, en dan noemt hij een reeks van tegenslagen. En dan zegt hij, nochtans zal ik juichen in God. Jubelen in de God van mijn heil. Dat kan alleen maar als jij en ik Jezus leren kennen zoals hij werkelijk is. En daar bidt Paulus voor. Dat bid ik voor mezelf, dat bid ik voor jullie. Dat je Jezus zo mag leren kennen. Het mooie ervan is dat de Bijbel het op een prachtige manier verwoordt. Ik ga jullie meenemen naar het gebed dat hij dan bidt. Hoe dat plaatsvindt en welke wegen de Heilige Geest daarvoor gebruikt. Maar daarvoor gebruik ik twee Nederlandse Bijbelvertalingen. Eerst iets erover zeggen. Waarom gebruik ik Nederlandse Bijbelvertalingen? Omdat het Nieuwe Testament is oorspronkelijk geschreven, dus toen Paulus ging schrijven of toen Petrus ging schrijven, schreven zij in het Grieks. En het moment dat je overgaat van de vertaling van Grieks naar Nederlands, zo in elke taal, dan kan het best zijn dat er dingen verloren gaan, omdat je soms, zeker in het Grieks, een Grieks woord vaak veel bredere betekenissen heeft. En als Nederlandse vertaler moet je kiezen voor een bepaald woord om te kunnen weergeven wat er staat geschreven. Dus als je soms meerdere Nederlandse vertalingen hebt, dan is het niet dat ze elkaar tegenspreken, maar dat ze juist elkaar aanvullen. En juist door ze samen te nemen, kom je veel meer tot de ontdekking van de rijkdom van wat er staat geschreven. Nu neem ik jullie naar de tekst. Mag ik mijn tekst? Dan staat geschreven, Paulus zegt, ik bid namelijk, dus om Jezus door en door te leren kennen. Namelijk, hoe? Door verlichte ogen van uw verstand om te weten. Zie je dat wat er staat geschreven? Dus verlichte ogen van uw verstand om te weten. En dan zie je de tekst Efeze 1 vers 18 en tussen haakjes HSV. Dat is de herziene statenvertaling. Misschien dat ik de tweede tekst meteen even mag, dat ik hierop terugkom. De tweede vertaling is de vertaling NBV, de nieuwe Bijbelvertaling. Die vertaalt de woorden anders. Namelijk, mogen uw hart verlicht worden, zodat u zult zien. Het lijkt tegenovergesteld, maar dat is het niet. Het zijn beide aspecten die in de Griekse tekst voorkomen. Mag ik even terug naar mijn eerste vertaling? Namelijk verlicht de ogen van uw verstand om te weten. Als je goed leest, dan zie je dat er dus iets met jou en mijn verstand moet gebeuren.
Het is alsof hij zegt, je verstand moet verlicht worden door ogen, waardoor je dingen gaat weten die je niet eerst wist. Wat bedoelt de Bijbel daarmee? De Bijbel bedoelt daarmee dat de Heilige Geest in jouw denken, je denken niet uitschakelt als je tot geloof komt, maar je denken juist nog meer gaat opscherpen en dat je nog veel meer gaat zien dan oorspronkelijk. Toen ik zelf tot geloof kwam, kwam ik net van de middelbare school vandaan met verschillende van mijn vrienden die tot geloof gekomen waren. En we stonden op het punt naar de universiteit te gaan om verder te gaan studeren. En we merkten dat er binnen de leiding van de kerk best wat weerstand daartegen was. Omdat men dacht dan, naar de universiteit gaat wetenschappelijk bezig gaan, dat het je geloof zou ontnemen. Eigenlijk heel bizar en absurd, want het lijkt alsof geloven en verstand tegenover elkaar staan. Terwijl dat absoluut niet het geval is. Bijvoorbeeld, als men zegt over de wetenschap, dan moet je weten dat er nooit zoiets als de wetenschap bestaat. De wetenschap bestaat per gratie van de wetenschapper. Vandaar dat je wetenschappers hebben die gelovig zijn en je hebt wetenschappers die niet gelovig zijn. En afhankelijk daarvan gaan de wetenschappers ermee bezig om datgene dat door mijn vader is gemaakt, namelijk de schepping, om het te onderzoeken. En dan raak ik diep onder de indruk van wat ze uiteindelijk ontdekken, van wat mijn vader, onze schepper en maker, heeft gemaakt. Vandaar dat geloven niet betekent dat je verstand moet uitschakelen. Integendeel, dat je verstand volop juist ingeschakeld wordt. Dat God zegt, gebruik juist je verstand, want daardoor ga je dingen weten en nog meer ontdekken die je eerst niet wist. Dat is ook de reden waarom Paulus zegt in Romeinen hoofdstuk 12, dat wij veranderd moeten worden door de vernieuwing van ons denken. Pak je hem? Dus dat mijn leven, mijn manier van functioneren, hoe ik in het leven sta, dat het verandert door een vernieuwde manier van denken. Zodat ik Gods goede en welgevallige wil leer kennen. En dat is de reden waarom ik ook vaak bid, God, open mijn verstand, zodat ik uw woord leer begrijpen. Ik wil het met een paar voorbeelden proberen wat dichterbij te brengen. In Drachten hebben we een periode gehad dat we verschillende wetenschappers uit allerlei disciplines uitnodigden om met z'n tweeën een avond te verzorgen. En dan gaven ze een inleiding over hun vakgebied en vertelden ze hoe ze als gelovige wetenschapper daarin stonden. En een van die mannen was dokter Bakker. Dr. Bakker is professor, jarenlang geweest is hij de directeur geweest van het Academisch Medisch Centrum in Amsterdam. En hij is van beroep, is hij chirurg. Dus de vraag werd hem gesteld, maar dokter Bakker, wat is het verschil dan tussen u als wetenschapper, als chirurg en uw collega's die niet geloven? Waarin komt dat er tot uiting? Toen sprak hij eerst zijn diepe waardering uit voor zijn collega's die zeer deskundig zijn. Hij zegt maar, als wij dezelfde operatie doen en we hebben de jaap gesneden in het lichaam van iemand, dan zie ik iets dat hij niet ziet. Omdat ik namelijk Jezus heb leren kennen. Wat hij als normaal ziet, daar zie ik Gods hand in. Hoe fenomenaal hij het menselijk lichaam heeft gemaakt. Dat ondanks die grote jaap die er gesneden is, hoe het lichaam door de cellen, de witte bloedlichaam, zich bijna automatisch weer gaat sluiten. En een volledige genezing plaatsvindt. Datgene wat de hand van God van tevoren gezet heeft. Hij zegt, dat is het grote verschil. Dus het is niet zozeer in de techniek dat we verschillend zijn, maar ik zie meer waarom verlicht de ogen van uw verstand. En dat je gaat merken hoe bijzonder God jou en mij gemaakt heeft als mens. Maar zo zie je het ook in de Bijbel komen, dat Jezus zijn discipelen leert en ons laat zien dat hij ons verstand wil openen. Tijdens mijn studie
onder andere aan de Vrije Universiteit, waar ik eerst theologie gestudeerd heb, daar was er een professor en meerdere die echt helemaal niets van de Bijbel eigenlijk geloofden. Terwijl ze theologie doseerden. En die mannen waren zo ongelooflijk intelligent, dat ik ze nauwelijks kon bijbenen, ook in een argumentatie die vaak heel sterk stond. En toch, ondanks hun kennis, merkte je, zij kenden Jezus niet. Ze hadden geen relatie met hem. Dus ik studeerde daar zo een paar dagen. En ik was al voorganger in een klein dorpje in Lemmer, in Friesland. En dan de volgende dag kon ik bij wijze van spreken bij een oude zuster van 85 jaar op bezoek zijn. Heel eenvoudig. Maar dan was het alsof ik zat aan de voeten van Jezus. Niet veel kennis. Maar het kennen van Jezus is heel bijzonder. Nou, en dat is ook de reden waarom de Bijbel zegt van je verstand moet verlicht worden om te gaan weten wie Jezus is. Op de eerste paasdag, dan staat Jezus op uit de doden. En dan verschijnt hij dan vervolgens aan zijn discipelen. Je weet, Lucas hoofdstuk 24 vertelt het. De mannen hebben zich opgesloten in een woning. En plotseling staat Jezus in die mannen. Ze schrikken zich een hoedje en ze menen, zo staat het letterlijk geschreven, een geest te zien. Komt Jezus dichterbij en zegt, jongens, kijk eens. Jullie zien toch dat ik ben en dat ik er ben. En dan laat hij de wonden in zijn arm zien. En dan laat hij zijn zij zien. En als ze het nog niet kunnen en willen geloven, dan vraagt hij ze, mag ik een stuk van jullie vis? En dan eet hij het voor hun ogen op met de woorden, zien jullie dat een geest geen vlees en beenderen heeft, zoals jullie zien dat ik heb. En dan komen de woorden, toen opende hij hun verstand, zodat zij de schriften, dat is het Oude Testament, begrepen. Het stond allemaal erin. Jezus had het allemaal verteld. Maar hun verstand kon het niet pakken. En dat is het mooie ervan. Het moment waarop de Heilige Geest in jou en mij begint te werken om Jezus te leren kennen zoals hij werkelijk is, dan is het mijn beleving. Dan gaat de Bijbel voor je open. En ik overdrijf het niet. Ik verslind die Bijbel soms. En dan niet alleen maar nu omdat ik predikant ben, maar ook in de afgelopen jaren. Omdat ik ontdek in die schrift, zie je Jezus dichter en dichterbij komen. Verlicht de ogen van uw verstand. Maar we hebben ook die andere vertaling. Mag ik de nieuwe Bijbelvertaling? De nieuwe Bijbelvertaling zegt, mogen uw hart verlicht worden, zodat u zult zien. Dus er moet ook iets hier zo gebeuren, bij je rikketik. God moet je hart openen. Omdat we in een wereld leven waarbij het meestal zo gaat. Laat mij jouw bewijzen zien. En als je het niet kunt bewijzen, dan verplaatsen we het naar het rijk van de fabels. Dan geloven wij het niet. Vandaar dat ik nu, bijvoorbeeld in Amsterdam, ben bezig met een serie. En ik heb het genoemd het absurde van het evangelie. En toen ik daarmee begon, was het kort na kerst. Toen zei ik, gelovigen, kinderen van God, mensen die Jezus volgen, wij zijn absurd. Wij geloven dat een meisje van 15 jaar zonder seks te hebben met een man, dat ze zwanger wordt en een kind baart. Dat is toch absurd? Ja. Je verstand staat toch stil? Maar dat is het bijzondere er juist van. Dat God niet alleen maar in het natuurlijke werkt, maar God ook het bovennatuurlijke kent. En het bovennatuurlijke betekent God zijn ingrijpen. Waarbij wij als mensen eigenlijk stilstaan en we kunnen God niet narekenen. Maar het is wel waar. Zoals ik het meemaakte met Rudy. Rudy kwam onze gemeente binnen met een brace, een nekkraag. Omdat Rudy namelijk een hele slechte nek had en hij had ontzettend pijn. Regelmatig viel hij gewoon zo flauw van de pijn. Maar de doktoren hadden geconstateerd, Rudy, joh, we hebben al zoveel onderzocht en geprobeerd. Je moet ermee leren leven. En we hadden één keer in de maand hadden we een bidstond om met mensen om genezing te bidden bij ons in de kerk. En op die maandagavond, Rudy komt binnen. En Rudy vraagt, zouden jullie voor me willen bidden? Nou, we hebben zo gebeden, we hebben zo gepleit voor God. God bevrijdt Rudy, doe een wonder en genees hem. En toch was ik perplex toen Rudy aan het eind van het gebed zei,
volgens mij is er iets gebeurd. Want tijdens jullie bidden was het net alsof ik het gevoel had dat de pijn wegtrok. Dus toen zei ik, Rudy, ga zo snel mogelijk naar de specialist. Dus gelukkig kon hij die week nog de specialist. En de specialist heeft allerlei foto's laten maken, heeft Rudy onderzocht. En hij kwam tot de conclusie, Rudy, dit is medisch wetenschappelijk niet te verklaren. Maar dat moeten we aannemen dat het zo is. Snap je? Maar het wonder dat God soms zonder tussenkomst van doktoren in staat is om te genezen, dat is het bovennatuurlijke. Snap je? En Jezus grijpt in het natuurlijke en opent onze ogen, opent ons hart om te kunnen zien. En daarom, het moment waarop jij door de geest Jezus wil leren kennen, dan leer je hem niet alleen maar kennen in zijn grootheid, maar dan ga je ook Jezus zijn hart leren kennen. Het hart dat diep bewogen is met anderen. Dan kijk je niet alleen maar naar feiten. Zoals Jezus soms dwars door mensen heen kon zien. En dan zegt de Bijbel, en hij werd met innerlijke ontferming bewogen. Met innerlijke ontferming bewogen. En zo traint Jezus ook zijn vrienden, waardoor zij met hetzelfde verstand gaan leren kijken, met hetzelfde hart gaan leren luisteren om dicht bij de mensen aan te komen. Maar wat Jezus bij hen deed, wil hij ook in jou en in mijn leven doen. Om hem door en door te leren kennen. Nou, waarom juist dit gebed? Omdat dit gebed van essentieel belang is, namelijk voor wat het uiteindelijk uitwerkt. Het werkt drie dingen uit. Mag ik eventjes die drie punten even kort na elkaar? In de eerste plaats zegt hij, zodat u zult zien waarop u hopen mag, nu hij u geroepen heeft. Dat is het eerste. Let vooral op het woordje zodat. Het woord zodat verbindt namelijk wat hij gebeden heeft. Dus verlicht de ogen van uw hart en verlicht de ogen van uw verstand, zodat dit kan gebeuren. En het tweede weer zodat u zult zien hoe rijk de luister is die de heiligen zullen ontvangen. En het derde, in de derde plaats, en hoe overweldigend groot de krachtige werking van Gods macht is voor hem die geloven. Laat me even kort bij elk punt stilstaan. Mag ik naar het eerste punt? Je ziet dat Paulus eerst zegt, let op, toen je geroepen werd, toen ik op mij bijna 18e jaar geroepen werd, toen trok God mij uit de wereld waarin ik leefde om me een nieuwe weg te laten bewandelen. Bij jou is het misschien heel anders gegaan. Misschien dat het vanmorgen is dat God zegt, jongen, ik roep jou al zo lang. Meisje, ik verroep je al zo lang om bij mij te gaan horen. Maar je hebt nooit nog gehoor gegeven. Toen raakte het me diep en ik zei ja tegen de Heer. Maar er staat geschreven, zodat u zult zien waarop u hopen mag, nu hij u geroepen heeft. Dus God roept ons niet alleen maar, maar God heeft ook een plan met een einddoel. En een prachtige ervan is, dat einddoel wordt het mooist verwoord, denk ik, in een brief die Paulus schrijft in Romeinen hoofdstuk 8. Dan zegt hij, hij die u geroepen heeft u van tevoren ook ertoe bestemd om gelijkvormig te worden aan het beeld van zijn zoon. Hij die wist waar hij aan begon, toen hij jou en mij vroeg, wil je mijn zoon, wil je mijn dochter worden? Hij heeft een doel, een plan met je. Hij wist waar hij aan begon. En hij zei, het eindplaatje dat ik heb, is om te gaan lijken op Jezus. Dus om leesbare brieven van Jezus te zijn. Een paar weken geleden maakte ik kennis met Maurice. Maurice is een succesvolle zakenman. Echt, hij werkt met miljoenen. En ik zat bij hem op kantoor. Ik zei, joh, Maurice, vertel me, wie is Maurits nu? Waar komt Maurits vandaan? En hoe is Maurits hier terechtgekomen? En hij keek me aan, hij zei, Orlando, ik schaam me om over mezelf te praten. Ik was een buitengewoon egoïstisch mens. Alles draaide om mij. Ik kon mensen zo afbranden. En het egoïstische maakte dat ik zelfzuchtig was. Altijd stond ik in het middelpunt. En ik ging desnoods overlijken om mijn doel te behalen. Ik was een onmens, Orlando. En hij zei tegen me,
Je ziet hier zo 26 mensen werken op deze afdeling. Hij heeft nog een aantal andere kantoren. Hij zegt, je mag met mijn toestemming naar al die 26 mensen toe. En vraag ze wie Maurice is geweest en wie hij nu is. En Maurice zei, als ik het zelf mag verwoorden, ik ben totaal veranderd vanaf ik Jezus heb leren kennen. Hij heeft het egoïsme uit me weggehaald. En ik leer nu om het belang van de ander te zien. Hij heeft de hebzucht bij me weggehaald, zodat ik leer om ook datgene voor een ander over te hebben. Hij heeft me in mijn huwelijk veranderd. Hij heeft me als vader veranderd. Hij heeft me als collega veranderd. Hij maakt mij nog steeds dagelijks zo dat ik meer en meer op Jezus kan lijken. Karakterverandering. En terwijl Maurice het vertelde, was het alsof een filmpje aan mezelf voorbij gaat, waarin ik mijn eigen leven zag. Van, dat heeft God me veranderd, daarin heeft hij me veranderd, daarin heeft hij me... Daar, weet je, God maakt je dan zoals hij jou en mij echt bedoeld heeft. En ik zou zeggen, jongeren, tieners, weet je, als je deze leeftijd hebt, ik zou bijna zeggen, dat is de meest mooie leeftijd om Jezus te leren kennen. Want al die patronen die ouderen met zich meedragen, misvormd als we zijn geworden, dat voorkomt God doordat je nu al door hem gevormd kan worden om meer op meer op Jezus te lijken. En het tweede dat Paulus hiermee zegt is, onthoud één ding, God is begonnen en hij zal de eindstreep halen. Ook wanneer je teleurgesteld raakt in jezelf, zoals ik. Of dat je denkt van, lukt het me om vol te houden? Zal ik wel dit kunnen? Dan is het mooi ervan dat zij zegt, ja, maar ik die ben begonnen, ik zal het ook in jouw leven afmaken. Dat is het eerste wat het uitwerkt als je Jezus beter leert kennen. Het tweede is dat hij kijkt naar de toekomst. Mag ik de tekst, misschien van de heiligen. Zodat u zult zien hoe rijk de luister is die de heiligen zullen ontvangen. Doordat ik al jarenlang voorganger ben, heb ik natuurlijk met heel veel overlijdens te maken. Soms baby's die overlijden, kinderen die overlijden, heel tragische gebeurtenissen. Oudere mensen, jongere mensen, tieners die om het leven komen bij een verkeersongeluk. En dan vind ik het zo pakkend iedere keer. Hè, dat op het moment dat de dood zijn intrede doet, dan zie je hoe iedereen zijn leven even stilstaat. Je moet je voorstellen, je vader overlijdt, of je moeder overlijdt, of je zoon overlijdt, of je beste vriend overlijdt. Dan gebeurt er iets in je dat je afvraagt van, hey, het leven hier is niet alles. En als het voorbij is, dan is het geweldige ervan dat de Bijbel ons zegt, als je Jezus leert kennen, dan ga je ontdekken dat hij al over de dood heeft gekregen. Dat zelfs na de dood het beste nog komt. De rijkdom, de erfenis, die is weggelegd. En wat heeft dat tot gevolg? Dat je niet meer zo gaat vastklampen aan je geld, of aan je bezit, of aan je carrière, of aan je diploma's, of wat je wilt bereiken. Maar dan ga je ontdekken, het zijn dingen die je mag gebruiken, waar je van mag genieten, maar je ziet dat het allemaal tijdelijk is in het licht van het eeuwige. Dat maakt dat je totaal anders in het leven gaat staan. En het laatste derde punt is dat hij zegt, hoe overweldigend groot de krachtige werking van Gods macht is voor ons die geloven. Paulus werkt het verder uit in ditzelfde gebed. En dan heeft hij het over de opstandingskracht van Jezus. Weet je, als ik hierover praat, hè, dan raakt het me altijd. Toen ik tot geloof kwam op mijn bijna 18e jaar, ik was zo verslaafd. Ik was verslaafd aan seks, aan porno, verslaafd aan eten, verslaafd aan eerzoeken, verslaafd aan bevestiging, verslaafd aan zoveel dingen. Ik dacht in hemelsnaam, hoe kom ik ooit hier vrij van? En ik kan echt getuigen hier, staande voor jullie, de krachtige werking van Jezus, zijn opstanding uit de doden. De ene verslaving na de andere is verdwenen. Soms niet makkelijk. Soms door bidden. Soms door vasten. Soms door smeken. Soms door begeleiding. Maar Jezus is in staat om jou en mij van elke hobbel te bevrijden, te verlossen.
Want zijn overweldigende grote kracht is in staat om elke blokkade in jou en mijn leven te verwijderen. Met als doel hem beter te leren kennen.